Tot nu toe lopen Zeeuwen niet echt warm voor deelauto's. Gaat een commercieel bedrijf daar verandering in brengen? Nu de campagne starten en zorgen dat we eind van het jaar 2030 initiatieven echt draaiende hebben. In alle gemeentes, liefst van Zeeland. En verder in deze uitzending. De prinses Juliana wordt gesloopt. En waarom deze drukbezette kapper ermee stopt. Goedenavond. Je dure en vervuilende auto delen met velen. Een mooie gedachte, maar in de praktijk blijkt het toch niet altijd te werken. De projecten om deelauto's te introduceren in Zeeland zijn tot nu toe niet echt goed gelukt. Nu een nieuwe poging door een commercieel bedrijf. Dit is Marga Haas uit Middelburg. Ze heeft geen eigen auto, maar maakt met een aantal andere inwoners gebruik van een deelauto. Wij hebben een keer goed nagedacht en gekeken naar ons autogebruik. En we kwamen tot de conclusie dat wij 5.000 of 7.000 kilometers per jaar privé reden met de auto. En wij vonden dat eigenlijk niet de moeite waard om een eigen auto te hebben. En toen hebben we hem weggedaan. Er zijn overigens in Zeeland nog niet zoveel mensen die gebruik maken van een deelauto. Daarom heeft de Stichting Duurzame Mobiliteit Zeeland in de afgelopen 4 jaar geprobeerd om het concept wat meer bekendheid te geven. Wij vinden dat we dat gerealiseerd hebben, dat dat het waard geweest is, want het kan nu commercieel worden uitgerold. En dat kon 4 jaar geleden niet. Hadden we dit initiatief niet gehad, dan is het nog maar de vraag of een commerciële partij er nu in zou willen stappen. Maar dat is inmiddels gelukt. Het bedrijf Onze Auto heeft het stokje overgenomen van de stichting en rolt het concept verder uit over Zeeland. Eerst stap voor stap, dat is overnemen van SDMZ. Nu de campagne starten en zorgen dat we eind van het jaar 2030 initiatieven echt draaiende hebben. In alle gemeentes, liefst van Zeeland. En op lange termijn, dan delen wij de ambities van de provincie zelf om te werken naar een soort ecosysteem. Een ecosysteem waarin mensen mobiliteit met elkaar delen. Omdat het duurzamer is, omdat het goedkoper is, omdat je veel minder plaats nodig hebt om die dingen neer te zetten. Dat is ons doel feitelijk. Haas is in ieder geval erg enthousiast over het concept, want een deelauto heeft volgens haar veel voordelen. Allereerst, je rijdt in fantastische auto's. Veel nieuwer en veel beter voor het milieu dan ik zelf kan betalen. Dit zijn elektrische auto's met 450 kilometer op de teller. Dat geeft een waanzinnig goed gevoel dat je zonder uitstoot het land doorkruist als het moet. Daarnaast scheelt het ontzettend in de kosten. En samen een auto hebben, dat is gewoon grappig. Naast alle voordelen kleeft er volgens Haas ook een aantal nadelen aan het delen van een auto. Het is gedoe. Je moet altijd even voordat je moet goed nadenken over wat je wil, hoe lang je de auto nodig hebt en zo. En je moet natuurlijk altijd een reservering maken. Ja, met altijd de spanning van zal ik niet misgrijpen. Je moet op je fietsje naar de auto toe en dan, dus het is een beweging extra. Nou ja, dat heb ik er graag voor over. Maar ondanks het gedoe zijn ze het er alle 3 over eens dat een deelauto toekomst heeft, ook in Zeeland. Kijk, er zijn natuurlijk mensen die auto nodig hebben voor hun werk of die heel veel kilometers maken. Ja, dan begrijp ik best dat je er niet zonder wil. Maar ik denk dat het voor veel mensen eigenlijk een hele goede oplossing is. We hebben gebruikers tot 10, 15, sommige 20.000 kilometer die met heel veel plezier die auto's gebruiken. Het ligt aan het soort gebruik wat je hebt. En als je heel intensief een auto gebruikt, dan is deelauto niet de oplossing. Maar als je hem incidenteel gebruikt, dan hoef je geen auto in eigendom te hebben. En dan is een deelauto een goed alternatief. Dag hè. Hoi hoi. Nieuws over de oude PSD-boten. De prinses Juliana wordt gesloopt. Dat meldt PSD-net, een groepje Zeeuwen dat het wel en wee van de oude boten volgt. Na de opening van de Westerschelde-tunnel vertrokken de veerboten naar Italië. Maar de Juliana werd daar, in tegenstelling tot de andere PSD-boten, nauwelijks gebruikt en heeft jarenlang weg liggen roesten aan de kade. Binnenkort wordt de veerboot naar een strand in Turkije gesleept om daar gesloopt te worden. Overigens gingen er volgens PSD-net over de prinses Juliana wilde geruchten nadat de boot eenmaal in Italië was. Een maffiabaas zou eigenaar zijn van de boot en de Juliana zou gebruikt worden voor het vervoeren van drugs. Dat is wel even andere koek dan heen en weer varen over de Westerschelde. Pieter Ongena is de nieuwe hoofdtrainer van Hoek. De Belg was de afgelopen weken al de interim-trainer nadat Björn de Neve opstapte. In eerste instantie verklaarde Ongena zich solidair aan de Neve, maar daar komt hij nu op terug.
Ongenaam mag van het bestuur van Hoek het seizoen afmaken en heeft een optie voor een langer verblijf afgedwongen. De resultaten van Hoek zijn de afgelopen weken goed. Een bomvolle agenda en toeristen die speciaal voor jou naar de zaak komen. Dat zou toch als muziek in de oren moeten klinken voor een kapper. Toch sluit Wolter Vos na 34 jaar zijn kapperszaak in Zoutelanden. De vaste klanten, maar ook de badgasten die er zo op een gegeven moment steeds meer komen, hebben ons tot een enorm succes geleid. Wat heel leuk is, maar wat ook heel veel druk geeft. Zeker in de zomerperiode, dus het seizoen is mij gaan tegenstaan. En daarom doet hij een stapje terug. Hij legt de schaar niet helemaal weg, want hij gaat nog wel aan de slag in zijn tweede zaak in Middelburg. Maar het afscheid van Zoutelanden doet hem veel. Ik ben hier meegegroeid, ik heb hier gewoond. En Zoutelanden is een prachtig dorp. Ik loop hier de marathon, elk jaar loop ik mee. Dat zijn de dingen die je altijd leuk maken en je kent je klanten. Ja, dat maakt het heel lastig. Maar toch moet je soms beslissen om een succes om te bouwen tot een nieuw succes. Het was de laatste dag van de jaarlijkse voetbalschool bij NOAD in Sint-Philipsland. De dag is gebombardeerd tot dag van het onbeperkt sporten. Meer dan 100 sporters en 21 sporters met een beperking trapten samen een balletje. Het is gewoon leuk om mee te doen met de voetballen, zeg maar. Doe je dat vaak? Soms doe ik 1 keer vaak. Ah, oké. Ja. Gaat het goed? Gaat heel goed. Dit is natuurlijk heel speciaal. Mensen met en zonder beperking sporten met elkaar. Worden bewust van elkaar dat dat ook gewoon heel goed samen kan. En ja, het is heel erg leuk om te zien ook. De jongens en meiden kregen vandaag voetballes van onder meer Ryan Koolwijk en Luigi Bruins. De eerste cliënten van gehandicaptenorganisatie Serenlo staan op het punt om te verhuizen naar hun nieuwe woonlocatie in Middelburg. De komende weken gaan meer dan 60 cliënten met hun meubels en spullen over. Een hele operatie en erg spannend voor de meesten. Petra en Leni zijn 2 van de nieuwe bewoners. Vandaag nemen ze voor het eerst een kijkje in hun nieuwe huis. Daar weer een grote klok. Moet je zien. De 2 vriendinnen gaan hier in een nieuwe woongroep wonen. Dit is jouw kamer. Hoe vind je hem? Mooi. Het is toch niet zo heel donker, die kamer, hè? Hoe vind je het om straks te gaan verhuizen? Spannend. Er wacht een mega verhuizing. 64 cliënten verhuizen vanuit allerlei verschillende locaties naar deze nieuwe woningen. Zo lekker rood. Zeker mooi, Peet. Wat merk je aan je cliënten? Onrust. Ja, heel veel onrust. Want ja, ze moeten de omgeving achterlaten, de medecliënten laten ze achter. Heel veel personeelsleden gaan weg, gaan niet met hun mee. Dus dat is wel even een dingetje. Maar ja, je moet het gewoon proberen in juiste banen te begeleiden. Dat het alleen maar beter wordt. Ja, gelukkig Els dan mee. Dat geluk hebben we. Nou, komt wel goed als Jos. Zeker. Gehandicaptenorganisatie Serenlo bouwt in totaal 6 nieuwe woonlocaties. Deze locatie is de eerste die nu klaar is. Behalve in Middelburg komt er een woonlocatie in Goes en in Capelle. En er zijn plannen voor nieuwbouw in Vlissingen. Een 5e en 6e locatie worden nog gezocht. Is dit typisch een woning zoals de groepswoningen er op alle locaties uit zullen gaan zien? Ja, en dan zie je dat we een groepswoning hebben met een woonkamer, een keukengedeelte en dan aan 2 zijdes 4 studio's voor bewoners. Aan de buitenkant van het gebouw, dat passen we eigenlijk aan de omgeving. Dus zorgen dat de steensoorten vergelijkbaar zijn en overeenkomen met wat de buurt graag wil. Dat we niet te hoog bouwen als de buurt geen hoogbouw heeft. Dus het concept is vaak hetzelfde, maar we passen het qua vormgeving aan de omgeving waarbinnen we bouwen. De woningen zijn leeftijdsbestendig gebouwd, want ook mensen met een beperking worden steeds ouder. Je eigen studio, je eigen appartementje, dat moet aanpasbaar zijn naarmate je ouder wordt. Dus we hebben ook een toegang tot de badkamer en dat op het moment dat iemand ouder wordt en niet meer zelfstandig kan douchen, dat we daar een tillift makkelijk in kunnen bouwen, zonder dat de hele studio verbouwd moet worden. Oh, mooi. Maar goed, mooi. Mooi, hè? En die kast ook zo mooi. Ze krijgen eindelijk een leuke kamer, eigen badkamer, eigen toilet. Ja, beter kan je het niet hebben. Hebben ze dat nu niet? Nee, allemaal gezamenlijk. Allemaal gezamenlijk, ja. En dan moeten ze wel op elkaar wachten, voor ze naar de wc kunnen of kunnen douchen. Nee, dit is beter. Ja, heel fijn. En mijn vloerkleedkamp die ook kwijt. Die gaan we daar zetten. Ik kan me niet voorstellen dat wij hier komen wonen. Mooi, hè, Els? In de komende 2 weken gaat iedereen verhuizen.
Een zonnige dag vandaag, al was er vanmorgen nog hier en daar een wolkje. Het werd 20 graden. Morgenochtend zou een drup regen kunnen vallen, maar verder is er weer veel zon en het wordt morgen 20 à 21 graden. Zomerjassen weer, als je al een jas aan moet. Tot zover Zeeland Nu. Een hele fijne avond.